Patricia, NPS-parlementariër Patricia Etnel heeft vandaag in de Nationale Assemblée het fenomeen waarbij jeugdigen in hun schooluniform op de vuist gaan aan de kaak gesteld. De parlementariër benadrukte dat dit helemaal geen goede trend is en vindt dat het nu tijd is dat er een oplossing komt. Etnel vroeg wat het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur en het ministerie van Justitie en Politie hieraan gaat doen. Ik heb reeds vanuit het parlement een voorstel gedaan om te komen met een brede discussie. Pardon. Pardon hoor. Misschien moet u een beetje drinken. Ja, om te komen met een bredere discussie, zodat er een oplossing kan komen. Maar ik kijk uit naar wat de regering komt als antwoord, want zoals het nu gaat met onze jeugdige voorzitter, het gaat niet de goede kant op. En ik hoop dat de regering met een gedegen oplossing komt, want als we dat niet doen, vrees ik het ergste dat we straks zien dat jongeren in schooluniform elkaar hebben gemoord omdat ze aan het vechten waren. Het is geen goed beeld. Ook Patrick Kensenhuis van de NDP merkte op dat wat onder de schooljeugd gebeurt steeds ergere vormen aanneemt. Er moet actie komen vanuit de overheid. ABO-parlementariër Edward Belfort wees op een ander fenomeen dat speelt binnen het onderwijs. Bepaalde scholen waren deze week gesloten vanwege het schoolvervoer dat niet reed. Een betalingsachterstand is daar. Landelijk is het het probleem geweest, voorzitter. En vandaag hebben die bussen gereden. Maar ik wil via u vragen aan de regering hoe dat kan. Want de regering die reist maar en verspilt maar geld. Maar de toekomst, die wordt de dupe ervan, voorzitter. Ook de, ik heb begrepen in mijn resort, de Caprino Alain, die Mulo school. Die draait al langer dan een week niet vanwege een situatie daar, ik dacht in de toiletten. Kan de regering daarvoor zorgen dat dat probleem wordt opgelost? Want de kinderen zitten thuis, voorzitter.